Dus nu zaterdag gaat hier in Mechelen in het TDM het stuk Bloot Vlees in première. En waarover gaat het stuk? Toevallig, maar het is heel actueel, maar het gaat dus over een koppel van middelbare leeftijd die toch nog zonder werk komt te vallen. En een vriend van een koppel die in dezelfde situatie zit en zoeken een oplossing en vinden er niet beter op dan een pornofilm te maken om financieel toch nog rond te komen. Je vond nog echt een levende korte dingen. Dat is niet zo. Ah, dus als ik deze keer weer. Ik pak dit, ik zal die. Ah, dat poortje. Dag, poes. Zeg, wanneer je gaat terug, schat, ik zijn thuis, gezegd. Ja, dat is grappig, hè? Schat, dat vind je. En hoe was dat een dag vandaag? Druk. Waarop is het stuk gebaseerd? Waarop het stuk is gebaseerd, dat zou je eigenlijk moeten vragen aan de originele schrijver die in Canada woont, Norm Foster. Misschien heeft hij vrienden die zoiets hebben uitgeprobeerd. Nee, dit is gewoon een comedy geschreven door een vrij bekend schrijver over de plas, die zijn inspiratie heeft gezocht in, ik weet niet waar. Maar het is een leuk stuk, tekstcomedy, en dat wil ik hier graag regisseren. Als je morgen van werk naar Roos komt, willen we dan van mij een dvd meebrengen? Want ik moet de vrijdag terug naar een jobinterview en ze hebben mij gevraagd om een promotieplan op te werken voor een willekeurige film. Hebben ze je ontslagen? De k*** hebben we ontslagen! Wat was dat? En de nieuwe directie gaat alles naar daar verhuizen. Gaan ze verhuizen? Ik ben bang van wel, ja. Gaan we gauw naar die film kijken en schrijven een goed verslag bij. Die sollicitatie van vrijdag is nu echt het belangrijkste wat er is. Dat is een seksfilm, een porno. Hé, cool. Sorry, ik heb... Dat shopgesprek van de vrouwdag. Ja? Ja? Wel, ik denk dat dat niet teugaat. Wat blieft? Kaffelen, showtime! We zaten er maar 2 meter vandaan. 3 kwartiers later hadden we een heel andere kijk op de pornografische business. Oh boy, niks beter dan zo'n goede actiefilm om dorst op te wekken. Michael, je bent zo heet. Ik ben bang dat hier een vergissing in het spel is. Er is geen Michael en ook geen Patsy. Wat lief! En doe de film ook? Pak alles aan wat dat smaakt mee. Nog beter. Maar ontslagen, wat denk je daarvan zeg? Je hebt de ballen niet voor mij te ontslagen. Ik zend de liefst een boodschap en het gaat over een film. Een film? Mocht je geen films? Ja, dit wordt onze eerste. Brenda, we maken een pornofilm. En was in op zoek naar je vrouw dat daarmee in wil meespelen. Stel dat er toch een man tegenover mij zal spelen in die film. Ja, ik denk dat er veel tegenover u zal spelen en achter u en boven. Philippe! Sorry. Ik wil mijn lieve, mijn attente. Ik wil niet dat dat iets vettig wordt. Dit is Brenda. Ah, aangenaam, juffrouw. Hé. Ja, Brenda is de hoofdrolspeelster in onze film. Ah, proficiat. Je zult wel heel goed zijn. Ik heb nog nooit klachten gehad. Ik heb gezien dat er een interview niet afgenomen wordt. Ja, want we dachten dat dat de beste manier was om te werk te gaan, hè? Ik ben eigenlijk nog een beetje een beginneling. Echt? Ja, ik doe dus nog maar ongeveer een jaar. Zat dan vader ook in de business? Ja. Stalen John. Stalen John, dat klinkt wel erg indrukwekkend. Ik denk dat het lang volhouden, dat dat zeker een pluspunt is. Hij is even in de film mee te spelen. In de film? Hij is er niet om hem mee te spelen, hè? Het is een geldschieter. We kunnen deze kerel hier over horen met een pornoacteur. Ik heb geen fluit van acteren. Of als ik zal even winnen. Ik weet wel niet van seks, hè. Ik ben alleen maar heel erg verlegen. En ik heb het alleen heel erg moeilijk om contact te leggen met vrouwen. Maar dat is al. Maar ik had het alleen maar over dat misverstand.